je doet nog niet mee hoor. Oh, hij doet nou. Doe maar even mee. Doe heel bijna. Nummer 3. Gaat er niet meer. Hoe had je wel? Nummer 4. Op een gegeven moment worden die dingen zo klein, dan denk je wel begint te zeven. Nou, ik had echt op een gegeven moment. Nummer 6. Dat ligt jouw spekje nou. Ja, moet je koud doen. 14. Kou, je kunt... Nou, een bel. Je kunt hem niet kouden. Die jongens straks hier. Ja, niks. Nummer 7. Jongens, wat even rustig over. Tim, is daar een tactiek voor dit? Ja, in je wangen stoppen. In je wangen en ja, trek is veel zeven, dan wordt het klein. Goed. Nummer 8. Zeg je dat ik moet winnen dus. Ja, hey, hè, van nou af van die afgezakte Kom, dan ga je winnen. Je hebt ook 7 zat. Je hebt 7 zat, dan ga je winnen. Probeer dit nou. Oeh, de boer niet. Ja, die was duidelijk. Nummer 9. Ja, dan heb je 17 en zo. Hey, Jan! Niet kauwen, hè? Ik zie je wit op meer aan. Dat was een... Ja, zo, nummer 10. Jan, Doe je niet meer zo kauwen? nee? Waar gaat het mee? Krijg erin. Jan moet dit ook een keer doen. Samen met Michel en Tom. Ja, met 3